gaat de Twentse derby zometeen beginnen. Heracles in een 4-3-3 formatie. Qualiata keert terug links achterin. Sowieso is die achterhoede na de 3-0 zeeper tegen RKC overhoop gegaan bij Wormoed. Middenveld Schoofs, De La Torre, Vloed op 10. In het punt van de aanval Kutucu en Azawi. Die gaat starten vanaf de rechterkant. Ja, over de opstelling van FC Twente kun je eigenlijk vrij kort zijn. Dat is de formatie die je kan verwachten. Met nog altijd afwezig Wout Brama. Bij deze de felicitaties met de geboorte van dochter Bo. Tjerni, Plekosvelo, Ilic zijn er ook niet bij. En dan rolt zoals gezegd deze logische opstelling eruit. Waar Twente zich herstelde van een dip de laatste twee duels. Azawi. 16 meter gebied in. Oosterwolde houdt wat afstand. Raakt hem als laatste even wat twijfel bij de assistent scheidsrechter. Maar de corner is voor Heracles. Ja, de vraag is of dit een hoekschop is. Als Vloed de corner trapt bij de eerste paal. En bij de tweede paal de goal voor Heracles. Snelle openingstreffer. Azawi die de goal maakt voor Heracles. Staat daar toch helemaal vrij. Dan is het Piri die de bal van richting verandert. Met de arm. Te weinig tijd voor Drommel om te reageren op zo'n korte afstand. Operato. Vrij hardhandig van de bal gezet door Vloed. Dus een vrije schop voor Twente. Vrij schop van Twente. Valt voor de voeten van Menig. En die knalt hem ook overtuigend binnen. En zo is het weer gelijk 1-1. Fraaie goal in de 13e minuut. Quincy Menig. Lekker begin van deze derby. Twee goals binnen het kwartier. Als het uitverdedigen bij Heracles natuurlijk niet optimaal is. Dat is een understatement. En Blaswieg eigenlijk hetzelfde probleem heeft als Drommel een paar minuten geleden. Het is heel druk voor zijn neus. Ziet die bal heel laat komen. Dat was ook wel een beetje de verwachting ook van beide coaches. Dat het wel eens een hele leuke, aantrekkelijke open wedstrijd zou kunnen worden. Bos, Roemeratu. Het zou dreigend kunnen worden met Narsing en Eboe. Danilo die positie kiest. Daar glijdt de Braziliaan weg. Heeft Heracles de nodige problemen. Moet Purper het oplossen. Als de tweede wel ze verloren dus door Wormoed. Die het wel weer op de rit had gekregen. Nadat Heracles heel moeizaam aan de competitie was begonnen. Hier is Narsing voor Twente. Narsing. De kans om uit te halen en dan nog een keer Narsing. Dan legt hij hem af op Danilo. Dat lukt dan net niet. Hommeloos been ertussen. Oosterwolde. In handen van Blaswieg. Ja, het verhaal van Twente en thuiswedstrijden is eigenlijk wel bekend. Dat moet Jans dan iedere keer weer benoemen. Vooraf gaat aan een wedstrijd dat het in de grondsvesten allemaal niet zo lekker loopt. Als het gaat om het winnen van wedstrijden. Uit is dat natuurlijk anders. 21 van de 34 punten maar liefst. Buiten het eigen stadion behaald door FC Twente. Kan ze hem uithalen uit de tweede lijn. Drommel, lastige stuit nog vlak voor zijn neus. Kutucu, vergelopen door Roemeratu. De vrije schop is voor Heracles. Ja, als inzet daar is niets op aan te merken. Kutucu werkt buitengewoon hard. La Torre. Qualiata. Voorzet van de Italiaan. Moeizaam verdedigd. Zo in de voeten van Vloed. En die schiet hem schitterend binnen. Technisch heel fraai gedaan door Rijvloed. En weer een snelle goal. Nu in de tweede helft. Heracles op voorsprong. 2-1. Buitengewoon zwak uitverdedigd. Piri loopt wat beteuterd weg bij de situatie. Maar de manier waarop Vloed hem binnen jaagt. Getuigt van klasse. Maar goed, Heracles is op voorsprong. Het is wel buitengewoon effectief wat het elftal van Wormoed nu op de mat ligt. In deze derby. Nauwelijks in de buurt van Drommel. En twee ballen binnengeschoten. Lichaamsbeweging van Kutucu.
helemaal zelf. En Drommel, die heeft hem. Zerouki. Menig. Langs het glijdende been. En er valt nog een slachtoffer. Dan is Narsing degene die daar afwacht. En het schot. Oh, die valt ook binnen. En ook even Vaai. 2-2. Zo is het. Een spiegelbeeld eigenlijk van het eerste kwartier. Van de eerste helft. En nu gaat het allemaal nog sneller en nog vlotter. Danilo. Daar is zijn velddoelpunt. Nummer 13 van het seizoen. Kort na de goal van Vloed. Mag deze er ook zijn. Menig doet het handig. Narsing, Danilo. En waar Vloed hem vol raakte, doet Danilo het juist met heel veel gevoel. Uur gespeeld, 2-2. Ontmoeting, zoals gezegd, vorig jaar in de Goalsvesten eindigt in een almeloze zege. 3-2 werd het. Dessers en twee keer Mauro Junior. Nou, met heel veel vuurwerk de bus onthaald in Almelo. Lunding. Af op Oosterwolde. Loening naar zijn linkerbeen. Een lange hoek gezocht. Niet zo'n gekke actie van de invaller. Loening was er eerder bij. Kaliata. Azaoui, uitgeweken naar de linkerkant. Azaoui het 16 meter gebied in nu. Er zijn er veel van Heracles voor de neus van de Drommel. Vloed was er één van. Die raakt vooral Piri en niet de bal. Dus gefloten door Hichler. Narsi. Toch weinig laten zien eigenlijk, Narsi. Zwakke bal van Kaliata, Danilo. Hem ook weer kwijt. Vloed. Zelfde verhaal. Zerouki dan. Hier is Bos. Romeratu. Hoe gek het ook klinkt. 2-2. Dan zou je zeggen, nou die twee Twentse ploegen zijn bezig aan een hele leuke derby. Maar het is vooral rommelig en slordig. Maar ja, als de ploegen in het 16 meter gebied komen, dan zijn ze dus ook heel effectief geweest. Want kansen zijn eigenlijk nauwelijks te noteren. En toch staat het 2-2. Er is Loending. Loending. Hij valt ineens op. Status quo in Almelo. 70 minuten onderweg. 2-2. Loending. Iets uit de voeten eigenlijk van Narsing. Oosterwolde met een Loending voor zijn neus met de tweede paal. Ver daar voorbij staat eigenlijk niemand. Burgzorg wint het duel van Danilo. Gevloerd door Zerouki. Te gaan staan van Azaoui, maar mag verder. Het is een goede bal van Piri. Menig krult hem over en naast de goal van Blasvi. Kaliata. Azaoui. Voetbal kort weggedraaid en nu de ruimte achter Piri. Dus een mooie aanval van Heracles. Burgzorg, net naast. Dus uitstekend gevoetbald met een hoofdrol voor Azaoui. Die met dat korte wegdraaien deze aanval van Heracles eigenlijk op gang helpt. En dan Burgzorg met zijn grote kwaliteit. Die is een stuk rapper dan Piri. Oog en oog met Drommel. Krijgt hij hem niet binnen.
Drommel komt. Hij heeft de klem vast. Voorzetting van Drommel. Dat is zo'n paas die wel zijn huis heeft. Menig met de versnelling, ja. Menig ergens onderweg in die sprint had gekeken. Dan had hij gezien dat hij Danilo misschien ineens had kunnen bedienen. Nu koos hij voor de demarrage en raakt hij bovendien de bal als laatste. Dit is Drommel de voet uit. Zo'n streep van de bal precies in de loop bij een van de aanvallers. Vloed. Burgers oog op scherp. Aan de rechterkant houdt Loending het nog heel erg breed. Dan komt Heracles met een man op 5-6 richting 16 meter gebied van Drommel. Loending zelf in de korte hoek. Ja, het heeft helemaal geen venijn dat schot van Loending. Roemeratu. Dat was ook te kort. Kaliata. Heeft hij nog een beslissende opening in huis? Burgzorg. Burgzorg. Struikelend. En uiteindelijk het schot geblokt door Dumic. Dat levert Heracles in minuut 89 een corner op. Er is de corner. Tekort. De eerste paal weggewerkt. En voorboet slaat de handen voor het gezicht. Naar zo'n matige trap eigenlijk van de speler. Die eigenlijk wel de beste traptechniek in de selectie heeft. Rijvloed. Hier is Burgzorg die door mag. Burgzorg zoekt toch even de lange hoek. Dat is nog een aardige mogelijkheid. 2-2 in Erve. Assito Almelo. Dat is het verdict van deze Twentse derby.